vlag. Oh, eens even kijken wat er aan de hand is. Dit is van Soccer P. Nou, eens even kijken. Wat ik ook wel eens een gevul van vastelovend als ik om mijn fiets hier neer kan zetten. Zo. Eens even kijken. De bel. 2 bellen, ik doe ze gewoon allebei in nu. Ik weet zeker dat er ook open genomen wordt. Goeiedag. We zien van Tour de Vastelovend. Oké. We zien naar mensen die op zoek naar mensen die een winning hebben te Vastelovend. Ik zocht hier een oranje vlag volgens mij van Soccer P. Soccer P vlag, ja. Zo gehangen en ik dacht van ja, wat is er het verhaal achter? Wat is er? Ja, dat kan Berde het beste vertellen, want hij is lid van Soccer P. Ja, oké. Goeiedag. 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 Je is lid van Soccer P. Ja. Ik ben lid van Soccer P. En Soccer P, wat moet ik toch op je voorstellen? Dat is Joekskapel in Tegelen. Oké. Ik ben de arts, ja. Ja. En die repeteren bij ons, hebben als stamlokaal bij ons in het café de Heimeert. En zodoende ben ik destijds lid geworden. En ja, ben ik lid van de Ja. Heimeert, van de Joekskapel, van de Van Soccer P. ja. Maar door mijn ziekte, ik heb een spierreuma, Oh, zit ik niet meer in een café door mijn vrouw dat alleen. ja. En dan trek ik ook niet meer zoveel met Joekskapel op. Nee, maar je hebt nog wel contacten. Ja, ja, tuurlijk. Ja. Ja. Enkele keer gewoon nog wel mee en zo, en dan Ja. is het ook wel leuk en alles. En ik gewoon nog wel eens kijken en dergelijke. Maar Ja. het is helaas, ja, net wie het café bezoekt, dat zit er voor mij ook niet meer aan. Dat, Ja. Maar kent je ook nog op een andere manier wel een beetje de Vastelovend vieren? Of dat je zegt van, ik kijk op televisie of ik en toe nog een keer mee gewoon. Of, Ja, via mijn vrouw Chris het toch nog allemaal met natuurlijk. hè. Ja. Dat is, Ik heb ze nog wel eens af en toe naar de café toe, als het een beetje rustige oven is. Ja. Dan niet in de drukte met de vaste lovend zelf, Ja. maar Zoebal, dat was toch nog altijd betrokken. ja, Vastelovend zegt dat blijft eigenlijk gewoon kloppen. Ja. Ja. ja, natuurlijk, dat is er niet zomaar goed. Nee. We zijn ook met z'n tweeën allebei Die hebben wel. medeoprichters staan van het Witte Hoes, die grote feeststand op de meer. Oh ja? Die er stonden het wist 2 jaar terug. Ja. Dus en als ze door eenmaal aan meegedraaid is, dan ben ik ook door gestopt. Ja. Door mijn ziekte eigenlijk. Ja. Mijn vrouw heeft weer belets gedaan. We hebben wel altijd vaste loven aan de andere kant meegemaakt, hè. Achter de Niet de schermen. vierde, maar de... Nou nee, de achter de schermen, hè. dus stinkt er wel tussenin. Oh ja. Maar achter de bar. Dus, Oh zo, ja, op die manier. Ja. Ja. Dat is echt, Niet echt Dus ook ze vierde van was, begin ja. af eind. Zoek ze de pret groeien, laat zo zeggen. Dat, zoek de mensen aftakelen. Dat vind ik, ja, dat heb ik ook al iets. Ja, nee. dat vind ik denk ik nog het leukere aan vaste loven, als dat het zelf in het stoemer gaan staan, zeg maar. Ik Ja. sta liever achter de bar om alles te bekijken wie het van begin bis het eind, wie de mensen zich amuseren en Ja, zo. ja. En dat vind ik leuk. En dat had ze in die grote tent ook gemerkt, ja. Dan krijg je inderdaad net wat meer mee, omdat ze toch een beetje over zich heen zijn. Ja. Met de mensen bezig dus. Ja, als er zit in die ganse organisatie, hè, dan is het vanaf het begin, ja, regels het zelf. Hè. Dat is, het was tenslotte wel een, ja, vergelijkbaar met een grote zaal van 12, 1300 man ingingen. Ja. Hè. En een gans programma wat ze moesten maken. Hè. Ja. Van elk wat wils. Ja. Ja, je ziet zo van de kerel, die is ook een paar keer door geweest. Dus, Ja. je weet wat het inhoudt. Ja, ik zou ja, zeggen. precies. Dat, het was denk ik, en niet om voor onszelf te spreken, maar het was destijds ook de redding voor de vasteloven in Tegelen. Want wie is dat initiatief ontstaan eigenlijk? Wie is de Witte Tent in de leven Dat gekomen? is eigenlijk door 2 burgers, om het zo te zeggen. Dus niet door de horeca, die zo te zeggen eigenlijk op een zondagochtend een doodspunt te vervelen in Tegelen, omdat er niks meer te doen En was. dat was weer allemaal niet zo geschuurd. Maar dat helemaal niet. Oh, ja. Ik ga dan denken dat is nu voor een kleine 15 jaar geleden is dat nog geweest. En ik zat met het aparte van met een collega van Sint-Meerten, Ruud. Ja? We zaten na de carnaval ook zo'n beetje bijeen, waar is het geweest en het stelt niet meer zoveel vuur en zo allemaal. Ja, En toen zijn we eigenlijk een beetje met ons veren toevallig bij elkaar gekomen. Die 2 boetestonders en die hadden dan ook het idee van wat te gaan doen. En en toen zijn we dus met 4 man, in eerste instantie 5 man, een paar man bijeen gezaten en
langzaam met brainstormen. Zoals je dat geeft, die gezellige avonden. Ja, dat zijn de beste. En daar komen ook de beste ideeën dan. Ja, dat is mooi. En zo is langzaamaan eigenlijk het Witte Hoes ontstaan. Oké. En we hebben het toen opzetten het eerste jaar. Nou, toen was het rek. Ja, het was Goeie zaak. schoon in de roos. Ja. Ja, het was geweldig. Dat kwam Was moeilijk echt erin. kippenvel momenten. Ja, net een Ja. Is dat inderdaad gewoon visualiseren en 40 zuur. Ja, zeker. En dat zei er toen dan merkten ze ook dat de Tegeltse bevolking er behoefte aan had. Ja. Er waren mensen die is toen al aangesproken, die zeiden van, ik ben door vrijdagavond binnengekomen en dinsdagavond naar boete gelopen. Die zei, ik ben daar nergens anders meer geweest, bij wie ze Ook flink gebrainstormd. Ja, nee, dat zijn echt, en ook echt memorabele hoogtepunten geweest. Ja. Want wat zijn herinneringen die je nog aan hebt? Dus je zegt, die zou ik niet vergeten. Of Ja, dat zijn er zoveel. die er Het boven is zitten. sowieso omdat het allemaal niet was natuurlijk, van dingen. Maar ik voor mezelf vond ik de optredens van uit Kullen, de Kammerketchen. Ja, Die dat is was een een dansgroep. Oh ja, Hoe met die vrouw die gegroeid werd. En Jullie gewoon, kunst en smiedwerk. Ja. Het was de eerste keer, dat was vooral gigantisch. Wie ze toen stopte het, waren de mensen even stil en toen kwam er een gekaak los. Dat was echt. Dus ze zijn allemaal bijkomen van het. Ja, dat was echt gigantisch. Dat was het grootste applaus wat ik goed Maar zo ook voor, ik denk ook voor alle prinsen die er geweest zijn en duvels en boerenbroedsparen en alles wat er verder is geweest. Die hadden allemaal hoogtepunten dat het zo druk was. Dat is ook zo binnen hem. Ja. We hadden dat ook in de café. Het laatste jaar wie ik tot met Ruda hebben over had van dingen van nou, het is dat we hebben een paar joekskapellen dan, maar ja die gewoon overal heen, maar die komen dan ook af en toe terug in de stamboel, alleen maar om dit grijp weg te brengen weer. En door verdienen we weer, maar in feite, ja de vastlopen niks meer. Als hij dan toen er die niet gekomen was, dan had ze beter. Als ik iets wat het allemaal kosten vastgelopen, van advertenties zetten, van dit, van personeel, van versieringen, en dan de verdienste er tegenover. Ja, dan kon je zo lang beter zeggen, ik pak me een week vakantie. Toen moest ik gewoon niet in zitten. Ben een vloekende keer natuurlijk. Wie erg dat het was. Want de café was nu afgelopen november, zo tot de 30 jaar. En dan is er al aardig wat vastelovens met gemaakt. En dan kent ze nog wel, is ook wel een beetje recht van spreken. Ja, dat zeg je, dan moet je naar het beeld. En dan moest ze ook wel zeggen van, nou jongens, dit stelt niks meer voor. Maar doordat de tent er sting, bewoog er ook wel wat in het centrum. Dus ook zo mensen zoals in verstrooid lopen. Want er was mee op de zondag gewoon met carnaval. Leeft er mensen minder volk dan om de zomer. Dat was echt, dat is jammer natuurlijk, want het is en het blijft een prachtig volkslied. Ja, dat is zeker. Het is wel fijn dat je inderdaad zoveel tijd en energie erin steekt dat je dat dan van de gang krijgt. Ja. Maar dat hebben we ook altijd ook eerder gedaan. Ja. Leuke DJ. En ik vond het jammer dat ik daarmee om moest scheiden, maar het ging gewoon niet meer. En de café en de dingen, dat ging niet meer. En ook sinds 2-3 jaar helemaal niet meer door het ganse En nu daar de kiekers samen niet zo op je dan. Dat is weer een nieuw hoofdstuk eigenlijk. Het is weer, het is dat de corona er nou tussendoor is gekomen. Dus ging er toch niks. Maar anders was het misschien jammer, dat had de tent denk ik nog 2 jaar doorgedraaid of zoiets. Want dat had ze niet gans weg kunnen laten vallen. De heeft gewoon een grote ruimte nu als de publiekstrekker. Ding. Want dat was het weet je ook met de tent trok vol en de feest was met de druppelen. De befaamde spreekwoorden, door eigen druppelde bij ons. En dat was natuurlijk wel zo. Dat is op zich qua locatie is het ook wel prima. Tuurlijk, die hoorden we ook. Vrij centraal. In het centrum, Door vandaar ook de naam die ik toen bedacht, want bij de jongere mensen die bij de organisatie van de tent zaten, wie zei nou we noemen het vastelovend paviljoen het Witte Hoes.
En dan keken die jongeren me, witte hoes, hoe sleet dat dan op? Maar wie als eier, wie kennen de witte hoes nog wat er vroeger gestaan heeft? Het is juist nog terug in het logo van de tent. Dus juist het frontje van het eigen witte hoes terug. Het witte hoes heeft toch op dat plein gestaan vroeger. Dat stinkt op dat ding. Maar dat was nu gesloopt en dat is nu weg. En dat is nu... de dingen staan, wat is het allemaal in die winkels met die flat erboven. Die dat is toch vroeger op dat tenderij. Okay. Daar sting het witte hoes. Pak maar naar je foto van het stingen. Prominent, Ja. mooi, prachtig. Ja. Ik heb aanstingen. Dat is toch een mooie prachtige tent. Ja, sting die witte tent. Want de andere gaden, die hadden al direct zo, het witte hoes, prachtige naam. Maar dan kent ze toch wel dat alles steeds wel weergeeft. Dat merkten we ook met optredens. Van als ze vroeger wie wij zelf nog goed gingen, wie we een jaar of 20 waren, als ze dan de harmoniezaal binnenleept, of ze de grote zalen van dingen, nou doorspeelden hun met alle respect een dansorkestje, stingen dan ook, of er sting een joekskapel. En als die allebei aan de bar hongen, die twee muziek, dan draaide er een bank. En de mensen hadden lol bij leven. Maar nu de laatste jaren merken ze ook in de tent, dan moesten ze echt een programma maken. De mensen moesten echt bezig gaan weer. Vroeger zweefde gewoon alles doorheen. En nou, ze keken dus naar de buurt wat er gebeurde. Maar nu ze net weer een popconcert, ze waren alleen maar naar de dingen het kijken. En maar ja, dat hoort erbij. Dat is misschien wel de jeugd van tegenwoordig. Een manier van hoe het gewoon. Ja, precies. Ja, en als ze dat kan combineren dan met de tradities van de vastelovend, dan blijft het ook bestaan. En zo zullen ze toch langzaam die weg toch wel in moeten vingen. Want als ze zeg maar kies we hebben nu 2 jaar geen vastelovend gehad, of niet echt, ik ken de 4, dat is natuurlijk op de achtergrond een hoop gebeurd. Als ze dan kijken naar de toekomst, van wie ziet je dan de toekomst van de vastelovend? Ja, het zal moeilijker weer. Het zal zeker moeilijker weer. Ik denk dat ze weer... Je moet allemaal te kennen bekostigen. Ik denk dat er ook wel weer misschien een hoop af zien gevallen. De eieren gaan wat afveld. Die gaan er zin weer hebben? Of? Ik kan ook zien dat reuze meegaan natuurlijk, dat de mensen weer anders zin hebben. Misschien hebben ze ook in de tussentijd iets anders gewonnen. Dat is ook net zo wie we het café leven. Dat is ook voor ons afwachten wat het eigenlijk nog gebeurt. Gewoon mensen nog in een drukke zaal of café staan. Ik hoop dat het weer komt allemaal. Hoe was het van de corona? Er zijn toch mensen in de achterkop haaien van die voelt te druk. En die denken dan aan vroeger, half tegen had de griep naar de vastelovend. Wie kwamen ze daar? Dus dat helpt ze dan toch. Het is te hopen dat het allemaal weer terugkomt. Dat zal toch de tijd weer. En wat denk je van de vrijwilligers, wat die doen? Die zullen toch wel blijven, de vrijwilligers. Dat kan ze toch niet. Als ze dat altijd gedaan is, blijven ze dat doen. Ik denk wel dat blijft, dat die niet afheuken. Er zal altijd nog wel een clubje mensen zien wat zich inzet voor de verenigingen. Het is alleen, dat hoort niet alleen bij de vastelovensverenigingen, maar dat hoort bij alle verenigingen. De echt fanatieke vrijwilligers, het clubje wordt steeds kleiner. De mensen die het allemaal doen, moet ik zo zeggen, die zich echt ergens voor inzetten. Die zeggen gewoon, ik moet doen dit en doen dat en doen dat. Dat zien de meeste mensen vinden, die komen nog wel feesten, of die komen nog wel sporten, of weet ik wat. Maar als ze dan gevraagd werden van, kan ze ook even de lijnen trekken op zondagmorgen of de douches wassen, dan maar dat zal overal zien. Precies. Positief blijven, dat het toch weer allemaal druk is. Ja, zeker. Dat zeker. Dat in de ingestoken tijd er allemaal ingezet heeft, dat niet te vergeven is geweest, dat het gewoon doorgeet worden. En hopelijk mogen we nu nog een klein beetje vieren met de vastelovend. Misschien. In kleinere mate, maar dan moeten we dan wel blij mee zijn dat het dan weer iets mag. Ook toch zullen we in een rij moeten vingen. Want als je gewoon in de café zit, was vroeger gewend was voor anderen een beetje doorheen te lopen en te doen en een broodje te maken. Als ze nog gezag werd. Je moest 1,5 meter van het hangen afblijven en allemaal apart blijven en allemaal zitten. In het begin gaat het goed. Dan zat er gewoon 1,5 meter beer tussen. Wie dat ze daarop hebben. Een beetje beer op tussen, Wie dat ze daarop hebben. Maar we laten ons maar verrassen.
Ja. Wat het allemaal gaat brengen. Dat, Moet er gewoon creatief zijn en meebeugen, zeg maar. Ja, ja, dat ja, zie ik met de wel. wind meebeugen, Ja. zeggen ze. Ja. Ja. Nou, ik zou zeggen, Ja. heel erg bedankt voor uw tijd en energie. En ik heb nog een kleine attentie, dus Ach, leuk. op motto van Leuk. we laten het vuurtje branden. Ja, we laten het vuur te branden hier. hoor. Ja. Ik zou zeggen, warmig te lekker hè. Ja. Ja, we moeten geen hand geven, maar... Nee, dat doen we gewoon even te zoeken. Ja. Goed, hey, heel erg bedankt voor uw tijd. Ja. En, Ja, allemaal ja, door naar de volgende. En de Sjoerd was er wel. Ja, dankjewel. Dankjewel. Maar ja,